We zijn een nieuwe gallery op Aruba. Wij hopen een functie te vervullen in het culturele aanbod naast het bestaande aanbod. Wij laten diverse kunstenaars zien, met name schilderijen, tekeningen, fotografie. Het accent bij ons ligt op de Nederlandse kunst, maar dat wil natuurlijk helemaal niet zeggen dat überhaupt er nog iemand is die alleen maar een Nederlandse identiteit heeft, of een Arubaanse identiteit, of een Venezolaanse identiteit. Met andere woorden, we laten kunstenaars zien waarvan wij denken dat dat een mooi aanbod is voor Aruba. Dat kan ik zeker. Op dit moment exposeren er 5 kunstenaars. Waaronder Titus Brein, bekende Nederlandse fotograaf. Wie nog niet eerder van hem heeft gehoord, een enorm boekwerk aan portfolio. We hebben Abby Joyce Samuel. Zij is uit de UK, zij is upcoming. Ik vind dat persoonlijk meer museumstukken, fantastische werken. We hebben ook Frits Heijmans, echte Amsterdammer. Dat is ook een beetje mijn achtergrond, omgeving van Amsterdam. Opgegroeid tussen kunst en cultuur, wonende vlak naast het Rembrandthuis. Fantastische woonomgeving natuurlijk. Maar goed, Aruba is ook een fantastische woonomgeving. Dus eigenlijk hebben we een stukje kunst deze kant op gehaald. We zijn ook een gewone gallery en bij een gewone gallery houdt dat in dat je inderdaad ook de kunst kan kopen. De kunstenaars die hier nu te zien zijn, die blijven ook in ons portefeuille. En daar zullen andere kunstenaars in de toekomst uiteraard bij komen. Maar ook wel weer die passen bij ons, bij onze gallery. Zodat de gallery ook steeds herkenbaarder wordt in het type kunst wat je natuurlijk hier kan krijgen. Ja. Ja, dat is een stukje van opgegroeid tussen kunst en cultuur. Ik hou van kunst al 30 jaar. Vind ik fantastisch. Ik moet wel eerlijk zeggen, ik heb 3 jaar geleden toen dat idee ontstond, heb ik ook een opleiding gedaan als galeriehouder. Want ja, je kan wel van kunst houden en daar al veel over gelezen en geleerd hebben. Maar dat wil niet zeggen dat je natuurlijk dan een gallery kan openen. Dus nu vallen dingen hierin samen. Ja, de mensen kunnen ons altijd e-mailen of appen. Al die gegevens staan op de website salledeart.org. Je kan ook surfen naar artgalleryaruba.com. Dan kom je automatisch ook op deze website. Daarin staan natuurlijk alle gegevens. We hebben bezoekuren. We zijn ook bijvoorbeeld op zaterdag geopend. Dan zijn veel mensen vrij. En dan kun je ook met je kinderen gewoon komen kijken. Wij vertellen dan iets over de kunst. Al onze rondleidingen zijn uiteraard gewoon gratis. Mensen hebben gratis entree. Heel soms verhuren we deze plek om te overnachten. Waarom? Zodat wij weer het logistiek kunnen betalen voor de kunstenaars.